Tijd boven en tijd beneden. Wij zijn aangekomen bij een logische vraag. Waarom heeft Ari en later Jehuda Aslak ons niet openlijk en expliciet gezegd dat Yeshua de bevrijder, de Mashiach is? Waarom ben ik de eerste die dit vertelt door mijn studie Kabbala? Om dit geheim naar onze wereld te brengen. Dit is een moeilijke vraag om te beantwoorden. Het is evident dat Ari en Jehuda Aslak dit wisten. Maar na hen schijnt niemand dit meer te weten. Waarom hebben zij het niet onthuld in hun werken? Anders. Omdat nu pas de tijd is gekomen om dit te zeggen. We hebben al gezegd dat Yeshua gaf het verbond naar geest in deze wereld. Maar de mens was nog niet klaar om het al te ontvangen. De tafel was gedekt, maar er waren geen gasten, zoals Yeshua in een van zijn parabels zei. Ari en Jehuda Aslak hadden dit ook begrepen, want Ari stond zijn speciale student Rabbi Vital niet toe om het te publiceren. Het was hem wel toegestaan om zijn andere werken te publiceren, maar niet het omdat het verboden was. Waarom was het verboden? Was Ari of Jehuda Aslak voor iemand bang? Natuurlijk niet. Echter, niemand was er klaar voor. Daarom was het verboden en stond Ari niet toe om deze kennis openbaar te maken. Hetzelfde geldt voor Jehuda Aslak. Hij verborg dit onderwerp in een speciaal deel van Tes, deel 5, dat iedereen vermeed te leren. Dus niemand kon het onthullen, omdat het nog niet de juiste tijd was. En nu wordt het door mij gegeven. Niet door Michael-Portnaar, een mens met die naam, maar door mijn ziel. Er is iets in mijn ziel dat de reden is dat mij deze taak werd gegeven. Zoals ik eerder meerdermaal heb gezegd, fluisterde Ari hier ook in mijn geest, dat ik de Kabbala moest openbreken voor deze generatie. Jij zal protesteren, maar hoe kan je zeggen dat de tijd om de bevrijdende kracht van Yeshua te onthullen pas nu is en niet eerder? Want Yeshua kwam 2000 jaar geleden naar onze wereld. Dus normaal gesproken zou de tijd van zijn onthulling en komst toen moeten zijn. Eerst aan het volk Israël en dan voor hen aan de rest, door hen aan de rest van de mensheid. Maar het is zo dat er altijd twee soorten tijd zijn. Tijd boven en tijd beneden. Laat het mij uitleggen.
wanneer boven beslist om een geheim van de schepper te onthullen aan onze wereld, dan komt het naar beneden en wordt het de mensheid gegeven. Op dat moment zijn er twee mogelijkheden. De mensen zijn klaar om het te ontvangen, of niet. Als zij niet klaar zijn, dan wordt de onthulling van boven een geschenk genoemd. Want de mensen kunnen de hogere onthullingen niet ontvangen op een manier dat zij het kunnen gebruiken voor het doel waar het voor gegeven is. Het is een geschenk omdat zij niet weten wat ermee te doen en hoe het te gebruiken op zo'n manier dat het hen helpt. Dit gebeurde ook toen de Torah werd gegeven van boven. Zij was aan het volk Israël gegeven, maar van beneden waren zij nog niet klaar om haar in zichzelf te ontvangen. Dus vanaf dat moment spelen, tussen aanhalingstekens, spelen zij met de Torah als kleine kindertjes die niet de eigenschappen en het doel van het speelgoed kennen dat hen is geschonken, gegeven. Hetzelfde gebeurde met de komst van Yeshua naar onze wereld 2000 jaar geleden. De leer van het koninkrijk der hemelen was een geschenk van boven. De vader stuurde zijn zoon om voor eens en voor altijd zijn uitverkorenen geestelijk te bevrijden uit de gevangenis van de onreine krachten. In plaats daarvan gaven zijn uitverkorenen Yeshua aan de onreine krachten om hem publiekelijk te vernederen en hem te vermoorden, omdat zij niet bewust waren van het doel van dit geschenk, want hun tijd was nog niet gekomen. Maar wij weten toch, een vraag gesteld, of hypothetische vraag, maar wij weten toch dat niets van boven wordt gegeven wanneer er geen vraag is van de lagere. Daar heb je gelijk in. Echter, er zijn speciale gestructureerde onthullingen, die geen verzoek van de lageren vereisen, want het hele doel van de schepping is om hen tot volledige volmaaktheid te brengen, gebaseerd op het principe, de schepper is volmaakt en ook al zijn handelingen zijn volmaakt. En dan, op zulke momenten, komt een opwekking van boven, om de mensheid een duw te geven, om zich verder te ontwikkelen richting zijn gekoesterde doel. De komst van Yeshua naar onze wereld, 2000 jaar geleden, was zo'n een opwekking van boven, omdat het van boven de juiste tijd was. En het feit dat zijn volk hem toen niet accepteerde, verwijst naar de tijd beneden. Voor de mensheid was het nog niet de tijd dat Jezus Christus werd geaccepteerd door de christenen, is door collectieve en zeer vage religieuze ideeën over hem. En het betekent absoluut niet dat de tijd beneden wel al was gekomen voor de christenen.
Zoals de grote profeet Yeshayahu in 21:12 heeft gezegd, Amar Shomer, Ata Boker, Vegam Laila, Im Tivaun, Bayu, Shuvu. Etav, zeer diep en zeer oude taal spreekt hij, Yeshayahu. De vertaling is de bewaker, oftewel Hashem zei. De ochtend is gekomen, terwijl het nog nacht is. Als je steeds vraagt, als je er steeds om vraagt, verbind je met mij en kom. Ata Boker, de ochtend is gekomen, tijd van het geestelijk ontwaken. Vegam Laila, en het is ook nacht. Beneden slapen zij nog. Ze kunnen niet ontwaken van hun materiële gedachten, hun bevatting van de voorschriften, die zij alleen met handen en voeten vervullen. Met andere woorden, de bel ging, maar zij sliepen door. Hetzelfde gebeurde met de onthulling van Yeshua aan het volk. Een mens van onze wereld, die natuurlijk alleen voor zichzelf wil ontvangen. Hij was slapende tot onze tijd. Maar nu is ook de tijd beneden gekomen om ontwaakt te worden uit de diepe materiële sluimering voor het geestelijke, de waarheid en volmaaktheid. Natuurlijk dat er in elke generatie een aantal mensen was voor wie de tijd beneden al was gekomen. Er was een gering aantal die meteen reageerden op de signalen van boven. En zij stonden op, zodra de bel ging. Anderen reageerden langzamer, maar stonden uiteindelijk op. Maar waarom duurt de ontwaking voor het geestelijk van de grote meerderheid van de mensen zo lang? Waarom geeft de schepper niet meteen aan de hele mensheid in één keer een kans om te weten dat de tijd is gekomen om te ontwaken? De grootheid van Melach Malchei Hamlachim wordt erin duidelijk dat de koning der koningen van over alle koningen, boven alle soorten van kleingeestige koningen van onze wereld is. De koning op aarde vaardigt decreten uit, richtlijnen in de tijd, dat het hem uitkomt. En onder hem zijn zijn dienaren die hem onberispelijk moeten volgen. Terwijl de schepper, Melech Mlachei Hamlachim, de koning der koningen, over alle koningen, wordt genoemd Rachum, barmhartig, Ganun, genadig, erg apaai, lang van geduld. Want er is geen kracht in het geestelijke, niemand van boven, die iemand beneden dwingt om iets te doen.